Hallo en hartelijk welkom bij een nieuwe aflevering van onze Nederlands leren podcast. Fijn dat je er weer bent. Vandaag praten we over een heel alledaags onderwerp: kleding. Precies. In deze aflevering leer je hoe je in het Nederlands over je kleding praat. Dus over wat je draagt, maar ook over welke kleding je mooi vindt. Kleding is overal in ons dagelijks leven. We dragen elke dag kleding. Thuis, buiten, op het werk en in onze vrije tijd. En kleding is ook belangrijk voor gesprekken met andere mensen. Vaak begint small talk met een zin over kleding, bijvoorbeeld mooie schoenen of je trui ziet er top uit. Ja, complimenten zijn echt belangrijk. Als je een compliment wilt geven, moet je over kleding, maten, kleuren en misschien ook stijl kunnen praten. Precies. Dan kun je niet alleen zeggen wat je draagt, maar ook vriendelijk reageren als iemand iets aardigs zegt. Dat klopt. Ik herinner me een situatie. Een man zei: "Leuke jas." Ik begreep hem toen niet, omdat ik het woord jas nog niet kende. Dat is een goed voorbeeld. Zulke alledaagse situaties komen vaak voor en precies daarom oefenen we vandaag dit thema. Als je de woorden kent, voel je je zekerder en kun je beter meepraten. Kledingstukken zoals jas, broek, schoenen en sokken zijn heel belangrijk vocabulaire in het Nederlands. Wij helpen je om de belangrijkste woorden en zinnen te leren en goed te onthouden. En we doen dat zoals altijd stap voor stap, met eenvoudige uitleg en veel voorbeelden. Aan het einde kun je vertellen wat je vandaag aan hebt en welke kleuren je mooi vindt. Je leert ook hoe je een compliment geeft. Nu een vraag aan jullie. Wat draag jij vandaag? Schrijf het graag in de reacties. Bijvoorbeeld, ik draag een t-shirt en een spijkerbroek. Of, ik draag vandaag een trui. Eerst praten we over de basis en belangrijke woorden voor kleding. Je leert hoe je zegt wat je draagt en welke kledingstukken je dagelijks het meest gebruikt. Daarna gaat het over kleuren, stijl en meningen. We tonen hoe je kleuren beschrijft, over je stijl praat en zegt of je iets mooi vindt. Daarna kijken we naar verschillende situaties. We bekijken welke kleding je thuis, op het werk, op school en tijdens het winkelen draagt. We spreken ook over hoe kleding bij het weer past en waarom je in de winter anders gekleed bent dan in de zomer. En aan het einde praten we over problemen met kleding. Bijvoorbeeld als iets te groot of te klein is, of als kleding niet lekker zit. Ook als je iets hebt gekocht dat je toch niet mooi vindt. Je leert eenvoudige zinnen waarmee je zulke situaties in het Nederlands kunt uitleggen. Dus, laten we beginnen. Laten we samen starten en Nederlands in het dagelijks leven oefenen. Oké, Lotte, laten we praktisch beginnen. Wat draag je vandaag? Vandaag draag ik een t-shirt, een trui, een spijkerbroek, een jas en sneakers. En natuurlijk sokken. Heel goed. Dat zijn typische kledingstukken. We leggen ze nu stap voor stap uit, zodat iedereen de woorden leert. Precies. We beginnen boven, dus bij het bovenlichaam. Het eerste woord is t-shirt. Een t-shirt is een licht bovenstuk. Veel mensen dragen het in de zomer of thuis. Een t-shirt heeft meestal korte mouwen. Je kunt het alleen dragen. Of je draagt het onder een jas. Lotte, heb jij eigenlijk een lievelings-t-shirt? Ja, dat heb ik.
Mijn lievelings-t-shirt is donkerblauw en heel zacht. Ik draag het graag thuis, maar ook buiten, omdat het comfortabel is. Comfortabel is een belangrijk woord. Comfortabel betekent het voelt goed, niets knelt, niets stoort. Precies. En dit t-shirt is al een beetje oud, maar ik hou er toch van. Dat herken ik. Veel mensen hebben een lievelingskledingstuk. Niet omdat het nieuw is, maar omdat het goed zit of herinneringen heeft. Ja, soms denk je, dit t-shirt kan ik niet weggooien. Heel typisch. En hier horen we ook een ander woord, weggooien. Dat betekent in de prullenbak doen. Maar veel mensen houden hun lievelings-t-shirt. Precies. En als iemand vraagt, waarom draag je dat zo vaak? Kun je zeggen, omdat het mijn lievelings-t-shirt is. Heel goed. Nu gaan we naar het volgende kledingstuk dat je noemde. De trui. Een trui is warmer dan een t-shirt. Je draagt hem vaak in de herfst of in de winter. Of 's ochtends als het koud is. En truien zijn er in veel vormen. Sommige hebben een rits. Rits is ook een goed woord. Dat is dat ding dat je open en dicht doet, bijvoorbeeld bij jassen of sommige truien. Precies. En sommige truien hebben een capuchon. Capuchon is het deel bij je hoofd, zoals bij een hoodie. Veel mensen zeggen ook hoodie, maar capuchon is een goed Nederlands woord. Nu zei je dat je een spijkerbroek draagt. Ja, spijkerbroeken zijn heel populair. Een spijkerbroek is een broek van stevige stof, vaak blauw. En het belangrijke basiswoord is broek. Er zijn spijkerbroeken, stoffen broeken en korte broeken. Korte broeken draag je vaak in de zomer. Stoffen broeken dragen veel mensen op het werk, omdat ze netter ogen. Heel goed. En toen noemde je een jas. Een jas draag je meestal buiten. Ze beschermt tegen wind, regen of kou. In de winter draag je vaak in plaats van een jas een mantel. Een mantel is langer dan een jas en vaak erg warm. Dan komen we bij de schoenen. Je zei sneakers. Sneakers zijn sportieve schoenen. Veel mensen dragen elke dag sneakers, omdat ze comfortabel zijn. En dan natuurlijk sokken. Precies. Sokken draag je in je schoenen. Veel leerders vergeten het woord, maar het hoort bij het dagelijks leven. Nu een kleine mini-opdracht voor de luisteraars. Lotte, geef eens een voorbeeld. Oké, als je luistert, zeg nu hardop. T-shirt, trui, spijkerbroek, jas, sneakers, sokken. Heel goed. En als je wilt, voeg een ander kledingstuk toe. Bijvoorbeeld schoenen in plaats van sneakers. Of een mantel in plaats van een jas, als het winter is. Lotte, we hebben net over kleding voor buiten gesproken, maar er is nog een situatie die heel belangrijk is. Klopt. Daarover praat men vaak niet in de les, maar wel in het dagelijks leven. Precies, het gaat om kleding om in te slapen. Dus over de pyjama. Juist. Pyjama is een heel belangrijk woord. Een pyjama is kleding die je 's nachts draagt wanneer je slaapt. Veel mensen dragen een pyjama in bed. Een pyjama bestaat vaak uit 2 delen. Uit een bovenstuk en een broek. Precies. Vaak is de stof zacht en comfortabel. Comfortabel is hier weer een heel belangrijk woord. Tijdens het slapen wil je je prettig voelen. Ik draag meestal een pyjama, vooral in de winter, Waarom vooral in de winter? omdat het dan 's nachts koud is. Dan draag ik een lange pyjama met lange mouwen.
Dat is heel typisch. In de winter dragen veel mensen lange pyjama's. In de zomer is het anders. Ja? In de zomer dragen veel mensen korte pyjama's. Of alleen een t-shirt. Juist. Sommige mensen slapen ook alleen met een t-shirt en een korte broek. En sommige mensen slapen zelfs naakt. Ja, dat klopt. Naakt betekent zonder kleding. Dat is een heel persoonlijk onderwerp, maar je hoort het vaak in gesprekken. Bijvoorbeeld wanneer vrienden samen op reis gaan. Precies. Dan vraagt iemand misschien, wat draag jij 's nachts? En dan kun je zeggen, ik slaap in een pyjama. Of, ik slaap alleen in een t-shirt. Of, ik slaap naakt. Dat zijn allemaal makkelijke zinnen, maar ze horen bij het dagelijks leven. Belangrijk is ook hier weer. Je moet je prettig voelen. Ja, elke persoon is anders. Sommigen houden van warm, anderen liever koel. Ik hou van warm. Daarom draag ik in de winter soms dikke sokken in bed. Slaapsokken. Precies. Slaapsokken zijn gewoon sokken die je 's nachts draagt. Veel mensen vinden dat raar, maar het is heel handig. Ja, vooral als je koude voeten hebt. Nu een klein mini-gesprek, zoals in het dagelijks leven. Oké. Lotte, draag jij 's nachts een pyjama? Ja, meestal. In de winter draag ik een lange pyjama. In de zomer draag ik vaak alleen een t-shirt. En draag je altijd sokken? Nee, alleen in de winter. In de zomer nooit. Heel goed. Nu andersom. Marcus, wat draag jij om te slapen? Ik draag meestal een korte broek en een t-shirt. Een pyjama draag ik zelden. En slaap je soms naakt? Ja, in de zomer soms, als het heel heet is. Goed dat ik in de zomer niet bij jou ben, Marcus. Dat kun je hardop zeggen. Goed, Marcus. Na nachtkleding en pyjama wordt het nu weer heel alledaags. Precies. Nu praten we maar over één onderwerp. Kleuren. Kleuren zijn superbelangrijk als we over kleding praten. Ja, heel vaak zeg je niet alleen, ik draag een jas, maar je noemt ook de kleur. Bijvoorbeeld, ik draag een zwarte jas. Of, ik draag een blauw t-shirt. Precies. Daarom leren we nu de belangrijkste kleuren samen met kledingstukken. We beginnen met heel eenvoudige kleuren. De eerste kleur is zwart. Zwart is een heel vaak voorkomende kleur bij kleding. Veel mensen zeggen, ik draag graag zwart. Zwart zie je vaak bij jassen, broeken en schoenen. Bijvoorbeeld, zwarte jas, zwarte broek, zwarte schoenen. Nu een kleine opdracht voor jullie. Kijk even om je heen. Zie je iets zwarts aan jezelf? Misschien zwarte schoenen? Of een zwarte broek? De volgende belangrijke kleur is wit. Ik houd van wit, maar ik gebruik het voorzichtig. Wit wordt snel vies. Toch heb ik veel witte spullen, vooral t-shirts. Ik ook. Wit ziet er vaak fris uit, vooral in de zomer. Wit zie je heel vaak bij t-shirts. Bijvoorbeeld een wit t-shirt. Of ook een witte blauze. Een blauze is zoiets als een overhemd, maar dan voor vrouwen. En wit past bij veel andere kleuren. Precies. En nu komt een kleine opdracht voor jullie. Kijk even naar je kleren of denk aan je kast. Heb je een wit kledingstuk? Misschien een wit t-shirt? Zeg dan de zin, ik heb een wit t-shirt. Of, ik draag een witte blouse. En als je nu niets wits draagt, kun je toch zeggen, ik heb thuis een wit t-shirt. Heel goed. Nu komt een heel typische kleur, blauw. Blauw is supervaak, vooral bij spijkerbroeken.
Bijna iedereen heeft een blauwe jeans. Ik ken maar weinig mensen die geen blauwe jeans hebben. Klopt. En blauw is ook een kleur die veel mensen mooi vinden, omdat zij niet te opvallend is. Je zegt, ik draag een blauwe jeans. Of, ik draag een blauwe broek. Blauw heb je in veel varianten. Lichtblauw of donkerblauw. Maar voor vandaag is gewoon blauw genoeg. Ik vraag je iets persoonlijks, Lotte. Is blauw een van jouw lievelingskleuren? Ja, zeker. Blauw is een van mijn lievelingskleuren, vooral donkerblauw. Ik vind donkerblauw rustig en prettig. En bij kleding voel ik me er veilig mee. Interessant. Voor mij is blauw oké, maar ik houd nog meer van grijs en zwart. Blauw is voor mij meer. Goed voor jeans, maar niet voor alles. En is er een kleur die je helemaal niet leuk vindt? Ik houd niet zo van heel fel geel. Geel valt meteen op. Sommige mensen staan er geweldig mee, maar ik voel me er niet prettig bij. Dat herken ik. Bij mij is het soms knalrood. Rood kan heel mooi zijn, maar soms is het me te sterk. Heel goed. En nu weer een opdracht voor jullie. Kijk naar je broek. Is zij blauw? Zeg dan, ik draag een blauwe broek. Of, ik draag een blauwe jeans. En als je broek niet blauw is, zeg gewoon, ik heb een blauwe jeans. Heel goed. Nu komt de volgende kleur, grijs. Grijs is een rustige kleur. Veel truien zijn grijs. Of jassen. Ik heb bijvoorbeeld veel grijze truien, omdat ze overal bij passen. Ik ook. Grijs staat bij mij hoog. Een grijze trui is zo'n typisch kledingstuk voor elke dag. En nu doen we een klein gesprek. Oké, Lotte, wat draag jij vandaag in het grijs? ik draag vandaag een grijze trui. Die is comfortabel en warm. Heel goed. En ik draag grijze schoenen. Je ziet, grijs kun je overal dragen. Nu komen we bij een sterkere kleur. Rood. Rood valt op. Rood is een kleur die je meteen ziet. Veel mensen dragen rode jassen of rode truien. Bijvoorbeeld een rode jas of een rode trui. Ik heb een rode sjaal, maar ik draag hem niet elke dag. Rood is voor mij meer een kleur voor een detail. Dus maar één deel, niet alles. Precies. Nu zijn jullie aan de beurt. Is er iets roods bij jou in de buurt? Misschien een rode sjaal, een rode muts of rode schoenen? Zeg dan, ik draag een rode sjaal of ik heb een rode jas. Heel goed. Nu komt groen. Groen zie je vaak bij jassen of truien. Bijvoorbeeld een groene jas of een groene trui. Ik vind groen eigenlijk mooi, maar niet elk groen. Een donkergroen vind ik beter dan heel lichtgroen. We kennen nu veel kleuren en kledingstukken. Nu komen we bij een onderwerp dat voor veel cursisten heel moeilijk is. Het gaat om complimenten en meningen. Dus om wat we zeggen als kleding ons wel of niet bevalt. Ja, dat is echt niet makkelijk. Veel leerders zijn bang om iets fout te zeggen, of ze weten niet hoe direct of hoe beleefd ze moeten zijn. Juist hier gebeuren vaak gênante situaties. Complimenten zijn in het dagelijks leven heel belangrijk. Ze tonen interesse en vriendelijkheid. Je hoort ze op het werk, bij het winkelen of op straat. Ik herinner me nog goed een gênante situatie uit mijn dagelijks leven. Een collega droeg een nieuwe jas. Ik vond haar echt mooi en wilde iets aardigs zeggen. En toen miste je de woorden, hè? Precies. Ik dacht lang na en zei alleen jas. Goed. Dat was heel ongemakkelijk voor mij. Ze glimlachte, maar ik voelde me totaal onzeker.
Dat ken ik heel goed. Zoiets is mij ook vaak gebeurd. Toch is de oplossing eigenlijk heel simpel. Ja, nu zou ik gewoon zeggen: je jas ziet er mooi uit of ik vind de jas leuk. Dat zijn korte, duidelijke zinnen. Precies. Complimenten hoeven niet ingewikkeld te zijn. Een heel eenvoudige zin is: dat ziet er goed uit. Of, dat vind ik mooi. Een andere typische zin is: de kleur staat je goed. In het begin begreep ik die zin niet. Ik ook niet. Ik vroeg me af, wat staat waar? Nu weet ik, staan betekent hier dat iets goed bij iemand past. Nu praten we over wat er gebeurt als je zelf een compliment krijgt. Dat is voor velen ook moeilijk. Oh ja, ik herinner me een gênante situatie bij mij. Iemand zei, mooie schoenen. En ik zei gewoon, nee. Nee, echt? Ja. Ik wilde bescheiden zijn en dacht dat dit beleefd was, maar achteraf was het heel vreemd. Ja, dat klinkt echt vreemd. In zo'n situatie is 1 woord genoeg. Precies. Je zegt gewoon, dank je. Of, dank je, dat maakt me blij. Meer is niet nodig. Nu komen we bij meningen. Een mening geven is vooral belangrijk in de winkel of met vrienden. Bijvoorbeeld als iemand vraagt: hoe vind je mijn t-shirt? Een eerlijk antwoord is belangrijk, maar het moet vriendelijk zijn. Je kunt zeggen, ik vind het mooi. Of, de kleur bevalt me. Maar wat als je iets niet mooi vindt? Dat is vaak lastig. Klopt. Vroeger loog ik dan vaak. Nu probeer ik eerlijk te zijn, maar wel respectvol. Bijvoorbeeld: het is niet helemaal mijn stijl. Of: ik hou meer van andere kleuren. Zo kwets je niemand. Marcus, hoe vind je mijn nieuwe jas? Ik vind haar echt mooi. De kleur past heel goed bij je en ze ziet er comfortabel uit. Dank je, dat maakt me blij. Nu andersom. Hoe vind je mijn overhemd? Ik vind het overhemd oké. Het model is goed, maar de kleur is niet mijn smaak. Heel goed. Eerlijk, maar vriendelijk. Zo praat je in het dagelijks leven. Complimenten en meningen horen gewoon bij het leven. Je hoort ze op het werk, met vrienden of zelfs met onbekenden. Belangrijk is om eenvoudige zinnen te gebruiken en geen angst te hebben. Fouten zijn normaal en horen bij het leren. Ik heb veel fouten gemaakt, vooral in het begin, maar juist daardoor heb ik geleerd. Nu een kleine opdracht voor jullie. Denk aan een kledingstuk dat je mooi vindt. Geef een compliment, bijvoorbeeld: de jas ziet er goed uit. En antwoord daarop. Bijvoorbeeld, dank je. Vaak heb je niet meer nodig. Kleine zinnen, groot effect. We hebben nu over kleuren, meningen en complimenten gesproken. Nu bekijken we hoe kleding bij situaties past. Kleding past zich vaak aan plaats en moment aan. Dat is in het dagelijks leven belangrijk om te weten. Klopt. We dragen niet altijd dezelfde kleren. Het maakt veel verschil waar we zijn en wat we doen. Vaak merk je dat pas als je onzeker bent. Kleding in het dagelijks leven is anders dan kleding op het werk of op school. Thuis wil je je vooral prettig voelen. Je denkt minder na of het netjes is. En ook bij het winkelen denk je vaak: wat trek ik aan? Wat past bij deze situatie? Veel mensen kiezen extra comfortabele kleren zonder het bewust te merken. Laten we beginnen met het dagelijks leven. Dagelijks leven betekent gewone dagen. Thuis, tijdens een wandeling of bij vrienden.
Dus situaties zonder speciale aanleiding. In het dagelijks leven dragen veel mensen comfortabele kleding. Comfortabel is hier het belangrijkste woord. Comfortabel betekent niets knelt, niets stoort, je voelt je goed. Typische kleding voor elke dag zijn jeans, t-shirts, truien en sneakers. Dat zie je overal op straat. Deze kleding is praktisch en simpel. Sneakers zijn sportieve schoenen waarmee je goed kunt lopen. Ik draag bijna altijd sneakers. Ik loop veel en wil geen pijn aan mijn voeten. Bij mij is het vergelijkbaar. Ik draag vaak jeans en een t-shirt of een trui. 'S Morgens denk ik niet lang na over mijn outfit. Nu praten we over werk. Dat is voor veel cursisten belangrijk. Op het werk gelden vaak andere regels. Ja. Op het werk draag je vaak andere kleding dan in je vrije tijd. Je wilt er netjes uitzien en een goede indruk maken. Netjes is een belangrijk woord. Netjes betekent schoon, verzorgd en passend voor het werk. Niet te casual, maar ook niet overdreven. In veel kantoren dragen mensen overhemden, blouses of pantalons. Een pantalon is netter dan een jeans. Hij oogt professioneler. Ik draag op het werk vaak een blouse en een pantalon. In het begin was dat vreemd, maar ik raakte er snel aan gewend. Bij mij is het hetzelfde. Ik draag op het werk vaak een overhemd. Daarmee voel je je automatisch iets serieuzer. Nu gaan we naar school en universiteit. Daar is de kleding vaak losser. Los betekent niet te streng, niet erg formeel. Veel scholieren en studenten dragen jeans, truien en rugzakken. Een rugzak is een tas voor je rug. Hij is erg praktisch. In sommige landen zijn er schooluniformen. Uniform betekent iedereen draagt dezelfde kleding. Bijvoorbeeld dezelfde jas of hetzelfde overhemd. In Nederland komt dat bijna niet voor. Maar in andere landen is het heel normaal. Uniformen moeten vaak gelijkheid tonen. Sommige leerlingen vinden uniformen fijn, anderen niet. Ik vind het persoonlijk leuk om zelf te kiezen wat ik aantrek. Nu spreken we over luxe kleding. Luxe betekent heel duur, vaak bekende merken. Deze kleding is niet voor elke dag. Luxe kleding draag je vaak bij speciale gelegenheden. Bijvoorbeeld op een feest of bij een belangrijk gesprek. Ik bezit zelf haast geen luxe kleding. Ik ook niet. Ik vind comfort belangrijker. Luxe ziet er vaak goed uit, maar is niet altijd praktisch. Nu komen we bij winkelen. Ook dat is een eigen situatie. Bij het winkelen denk je vaak praktisch. Veel mensen trekken voor het winkelen comfortabele kleren aan. Vooral goede schoenen zijn belangrijk. Je loopt veel en staat lang. Passen is een belangrijk woord. Passen betekent kleding uitproberen. Daarvoor heb je kleding nodig die je snel aan en uit doet. Ik trek voor het winkelen vaak sneakers aan en geen strakke broek. Zo gaat alles makkelijker. We hebben nu over dagelijks leven, werk en verschillende situaties gesproken. Nu komt een onderwerp dat echt elke dag belangrijk is. Het gaat om kleding en het weer. Ja, het weer bepaalt vaak wat we aantrekken. Veel mensen kijken 's ochtends eerst naar het weer. Pas daarna kiezen ze hun kleding. We praten nu over de seizoenen. Elk seizoen heeft ander weer.
En elk seizoen vraagt andere kleding. We beginnen met de winter. De winter is koud, soms heel koud. In sommige regio's is het in de winter zelfs extreem koud. Extreem koud betekent veel kouder dan normaal. Dan heb je extra warme kleding nodig. Gewone jassen zijn vaak niet genoeg. In de winter draag je vaak een mantel, een sjaal en een muts. Deze kleding beschermt tegen kou en wind. Zonder hen bevries je snel. Ik herinner mij mijn eerste heel koude winter. Ik had geen goede handschoenen. Mijn handen waren na korte tijd ijskoud. Ijskoud betekent extreem koud. Sindsdien draag ik in de winter altijd handschoenen. Dat heb ik snel geleerd. In de winter draag je vaak ook laarzen. Laarzen zijn schoenen die hoger zijn en warm houden. Ze beschermen ook tegen sneeuw. Nu praten we over de lente. De lente is vaak wisselvallig. Het weer verandert snel. Wisselvallig betekent soms warm, soms koud. Daarom is kleding in de lente vaak lastig. Je weet 's ochtends niet precies wat je nodig hebt. In de lente dragen veel mensen lichte jassen. Ze zijn niet te warm en niet te koud. Men noemt ze ook tussenjassen. Tussen betekent tussen twee seizoenen. Deze jassen zijn heel praktisch. Ik draag ze vaak. Nu komt de zomer. De zomer is warm of zelfs heel heet. In sommige landen is de hitte extreem. Extreem heet betekent heel, heel warm. Bij hitte draag je lichte kleding. Zware kleding is dan vervelend. Typische zomerkleding zijn t-shirts, korte broeken, jurken en sandalen. Deze kleding laat lucht bij de huid. Zo voel je je prettiger. Ik draag in de zomer graag lichte kleuren. Lichte kleuren worden niet zo heet. Donkere kleuren houden meer warmte vast. Dat klopt. Ik draag in de zomer ook graag katoen. Katoen is een materiaal dat prettig is op de huid. Nu praten we over de herfst. De herfst is vaak koel en regenachtig. Het weer wordt langzaam slechter. Regenachtig betekent het regent vaak. In de herfst heb je kleding tegen regen nodig. Bijvoorbeeld een regenjas. In de herfst draag je vaak truien en jassen. Veel mensen dragen ook sjaals. Het is 's morgens koud en 's middags warmer. Daarvoor is de lage look heel handig. Lage look betekent meerdere lagen kleding. Je kunt iets uittrekken of aantrekken. Ik hou van de lage look. Zo ben ik flexibel. Dat is in de herfst en lente ideaal. Nu spreken we over extreme situaties. Bijvoorbeeld extreme kou. In heel koude landen heb je speciale kleding nodig. Die kleding heet thermokleding. Thermokleding houdt je heel warm. Je draagt het vaak onder gewone kleding. En bij extreme hitte is het omgekeerd. Dan draag je heel luchtige kleding. Luchtig betekent veel lucht komt bij de huid. Ruime kleding is dan beter dan strakke kleding. Ook materialen zoals linnen helpen bij hitte. Linnen is koel op de huid. Daarmee komen we langzaam bij het einde van deze aflevering. Vandaag hebben we over veel alledaagse onderwerpen gesproken. Vooral over hoe kleding met ons leven samenhangt. Precies.
We hebben geleerd hoe je over kledingstukken praat. We hebben ook over kleuren gesproken. En we hebben gezien hoe je kleuren met kleding verbindt. We merkten hoe belangrijk dat in het dagelijks leven is. We hebben ook besproken hoe je complimenten geeft en hoe je een mening uit zonder onbeleefd te zijn. Dat is voor veel cursisten erg belangrijk. Daarnaast hebben we verschillende situaties bekeken. Dagelijks leven, werk, school, winkelen en speciale momenten. Elke situatie vraagt andere kleding. We spraken ook over het weer, over winter, zomer, lente en herfst. En waarom je bij kou anders gekleed bent dan bij hitte. Misschien heb je gemerkt, het gaat niet alleen om woorden. Het gaat ook om gevoel, zekerheid en dagelijkse situaties. Taal helpt ons om ons zeker te voelen. Als je kunt zeggen wat je draagt en waarom, praat je ontspannender. We wilden alles stap voor stap uitleggen, met eenvoudige zinnen en voorbeelden uit ons eigen leven. We weten allebei hoe moeilijk het in het begin kan zijn. We hebben zelf veel fouten gemaakt en daarvan geleerd. Nu willen we jou erbij betrekken. Jouw mening is voor ons heel belangrijk. Vond je deze aflevering leuk? Waren de uitleggen nuttig voor jou? Kon je nieuwe woorden leren? Herken je jezelf in sommige situaties? Schrijf in de reacties wat je leuk vond en ook wat je nog moeilijk vindt. We horen ook graag welke onderwerpen je voor de volgende afleveringen wilt. Meer over het dagelijks leven in Nederland? Meer over werk en beroep? Of misschien over relaties, vriendschap of small talk? Misschien ook over winkelen, reizen of overheidszaken? Jullie ideeën helpen ons enorm. Deze podcast is voor jullie. Als je wilt, kun je een kleine oefening doen. Schrijf 3 zinnen over je kleding. Bijvoorbeeld, wat draag je vandaag? Welke kleur heeft het? En waarom heb je dat aangetrokken? Dat helpt je bij het oefenen. Schrijven is een heel goede manier om zekerder te worden. Dank je dat je de tijd hebt genomen om te luisteren. Dank voor het luisteren, het meedoen en het volhouden. We hopen dat je er de volgende keer weer bij bent. Tot dan wensen we je veel succes met Nederlands leren. En veel plezier in het dagelijks leven. Doei en tot snel! Tot ziens.